Ja, we zijn druk bezig natuurlijk met de optredens in het land. En natuurlijk niet te vergeten ook met mijn nieuwe single die binnenkort weer zal gaan verschijnen. En die moet ook opgenomen worden natuurlijk en helemaal aan elkaar gezet worden. Dus ja, daar zijn we druk mee bezig. Hoe heet die single? Dat is nog een verrassing, moet ik heel eerlijk zeggen. Want daar weten we zelf nog niet helemaal over uit. We twijfelen tussen twee titels. Dus daar zijn we nog eventjes mee bezig. Want hoe lang is het geleden dat je een singeltje hebt gemaakt? Dat is februari geweest. Dat heb ik mijn laatste single gehad en dat was De Hele Dag. En die is nu vanaf februari, wordt eigenlijk een jaartje oud. Dus ik denk dat het rond februari wordt, zodra er nu weer uitkomt. Ik treed ongeveer gemiddeld op 2 à 3 keer in de week. Treed ik op, en dan vooral in de weekenden, omdat ik overdag toch nog wel wat extra werkzaamheden erbij moet doen. Ik werk in de penitentiaire inrichting. Als medewerker van een arbeidszaal. Dus ik hou een beetje de jongens in de gaten, dat ze de werk goed kunnen doen. Nou, een van de grootste albums ooit is in een penitentiaire inrichting opgenomen volgens mij. Volgens mij wel, want vroeger toen ik nog ergens anders werkte, in een andere inrichting, daar hebben wij zelfs André Hazes nog op bezoek gehad. En er zaten meerdere grote artiesten die daar dus ook hun optreden hebben gedaan. Lijkt je sowieso ook nog een keer leuk om daar op te treden? Om heel eerlijk te zeggen niet, omdat ik er eigenlijk zelf werk. En ik weet een beetje wat daar speelt en wat het doet, dus ja, voor mezelf niet. De mensen kunnen meer over mij te weten komen op www.rinivandekerkhof.nl. En anders kunnen ze me ook altijd vinden natuurlijk op Facebook en op Hives. Ik heb geen agenda op mijn website staan. Mensen kunnen mij wel een berichtje sturen of bellen voor eventueel informatie. En van daaruit gaan we dus kijken of dat Rini wel of niet kan.